hallo, ik ben hier een pot en ik ga ook voor mijn studie. Vooral met pindakaas. Ook hou ik van zeutertjeskuiven en wel grote wortels. Ik heb ook een hele smerige grappies. Ik hou namelijk van bussen. Mijn ideaal idool is Bertje Paddington. En ga natuurlijk ook van grapjes maken. En soms piano spelen. Wat ik ook heel erg leuk vind, is om naar mijn scholen te kijken. Wanneer ik onder de douche sta. Ik ben ook gewoon die in ochtend. En s'avonds. En een donker pony's bereiken. Dan gooi ik stiekem mijn godse nazen. Het